I finally got my hands on the famous Cotton On perfumes. Ik heb hierdie twee bestel. Dus Blossom in Mandarin en Lychee in Sandalwood. Ik heb K Republic's review gezien en zij heeft hierdie twee gerecommend. Want het is een easy blind buy, het zij gezegd. So ja, en ik is een vanilla girl. Ik wou die vanilla ene georderd, maar ik heb mezelf gezegd, ik wil een beetje uit mijn comfort zone gaan en andere perfumes try en zien hoe dat werkt. Ik absolutely love die Blossom in Mandarin. Is het Mandarin 1? Die een, ik heb het nu al zo ver gebruikt. Ik love die ene. Ik like net die mask. Die mask scent wat die in het die. But other than that, ik gebruik het en ik is obsessed met het. En dan die Lychee ene. Oh my god guys, ik heb mixed feelings over die Lychee en Sandalwood ene. Cause zoals ik gezegd, ik is een vanilla meisje. Ik hou van vanilla scent perfumes. Maar ik wil bekend mijn comfort zone niet gestept in andere perfumes try. Ik weet niet hoe voel ik over die ene niet. It's not giving, but it's giving. So ik heb mixed emotions. Ik ga het gebruiken en zien hoe dat werkt. En als jij iemand zoals ik is wat van die Noordkap is en jij wil online order, Cotton On die lover naar die Noordkap toe. En hierdie perfumes is, voor hierdie kleintjes is R100 en hulle het die groter bottels ook beskikbaar. Ik wil eerst die twee gekoop het en getraaid en gezien hoe dit werkt. So ek gaan definitief vir my die groter bottel, die vanilla een en die groter bottel kry en die Blossom en Mandarin ene. Alhoewel ek die regtig die mask like in die perfume, gaan ek maar, you know, ek gaan dit maar oorkom want ek like regtig die way die Blossom en Mandarin ene ry. So ja besties, dis die plak vir die dag. Bye!